what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Nou, staat hij dan? Ik kan hem hier zo even heen rijden, gooi hem helemaal even vol met alle spullen en dan gaan we vertrekken. Hè? Het zonnetje schijnt hier nou ook. Schitterend mooi weer. Ja. We zijn onderweg. Als we omdraaien al, Ja. omdraaien, dan gaan we naar die. Als we gewoon eens omdraaien, is het zelf als je. Tuurlijk. Kom maar, draai dan om. Zo, is het zelfs je. Hallo. We zijn onderweg. Met eerste stop gaan we naar Duitsland richting Spanje. Maar we zijn nu pas onderweg met vertraging. Zoals altijd. We gaan nu eerst naar Kleven. Kleven gaan we heen, in de bedoeling. En dan gaan we morgen weer verder naar de volgende stadje van mij, Blendy Mines of zo. Maar dat moeten we nog maar even zien. We moeten eerst nog maar in Kleven aankomen. Maar we zijn vertrokken. Ja, vamos! Vamos, playa, playa. Leuk beeld voor de kant. Als je erin, half erop op zit. Reden, mooi plekje, vastgezeten hier, daar vastgezeten, daar vastgezeten en daar hebben ze al vastgezeten. Verder een mooi plekje, daar als je daar ziet, Lidl met de kerk en barretjes en dat soort dingen, het centrum erachter. En hier achterlangs daar de Aldi. GoPro, stop recording. En met de vlam in de pijp scheur ik door de Bremmerpas. Met een 30 tonnen diesel, ver van huis, ver in de sas. Hier gaan we naar de paal.
linksaf naar N278. Een tunneltje. In Maastricht. Ja, dit is leuk. Over 2,5 kilometer links aan naar Vadubon. Nou, daar staan we hier. Brandy Mines in de camper. En we zullen eens even
De kachel staat ineens aan. Het is 20 graden. Maar het komt ook natuurlijk van het rijden. De vrouw is even al een beetje aan het opruimen. Alles klaarleggen. De laptop heb ik aan voor de eerste filmpje te maken. En we gaan even een klein rondje hier. Even zien, de keuken. Daar staat de ontvochtiger. Perfect, perfect. Geen vocht op het raam, hè? Geen vocht op het raam. Perfecto. Nou. Dus zullen we eens even zien wat we er van Brouwer kennen.